En daarna een bakje melk. Zet ik een filmpje op Twitter? Zet ik een filmpje op Twitter? Niet? Ik zit op Twitter. Ik zit niet op Mobi. Dan shows doen zou nog kunnen, maar dan moet je ook een account hebben. Ja, je kunt ook inderdaad ook je Hoe heet ze nou? Twikkie. Twikkie? Ja. Nee, het is toch een kanarie? En? Nee, Twikkie vind ik leuker. Twikkie. Poes poes. Je lacht dan weg. Vind je het gek als je poes poes zegt dat het ding wegloopt? Het is geen ding, het is Twikkie. Oh, je gaat er nu braden? Ze komt wel weer terug, hè? Ja, dat denk ik nou. Ja. Ik denk dat hij zo wit is, kwak ik wacht.